من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Lebih berada ng asisa baby wang. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Berada ng asisa within the last 10 days for among for Ramadan. The last 10 days disi na spesrutu day for biji segi. Den day disi profete karing itkuminan niran. Den day disi adoro fu akhanada fu gado opo moro biji. Lik ala den trade fu Ramadan. Dat wan taki dati nesma amor biji sondar di de. Amor ogri asma de. Nesma dat self tu den kan fini vergiffenis pardon fu gado. Nee den dedisi if de actie pardon. En ik was maar. En Allah tekena Quran. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah pardon ala den sondu. Allah ta'ala gado masra de in staat etejiwi fu pardon ala den sondu. Ano di gado fu pardon den sondu. En Allah net niks van nodig. So dat hij imus viri borau imus sabi dat hij do ugri en imus in musud kaka ifudu en dat je min do niks. Maar het is dat je do borau. Je moet ingeven, toegeven. En in after je dan was maar gado boy dat je want gado sabi alasan die do en ena enige die kan beoordeel je, straf je of kan je beloning toe. Brada nga sisa en de DDC den Muslim brada nga sisa ons beji sumendek ukang. We abi a Laylatul Qadr dat no beji aneti fu makti fu karakter aneti fu al lot bestemming de en den DDC. En dat de we abi zeker etekaf. Wees don in een moskee lek medeno praxeri Allah memory Allah beji Allah so men de kukan zodat hij if beji Allah den DDC da profeta ki en DDC en dit dat ook kon kan die zien of je nou zien dat want dat kan aba ervaring van dit dat want dan dit dat de engel Gabriel ek sakka kon na een company voor engel profeta ki is kan de Laylatul Qadr نزل جبريل في كبكبة من الملائكة. Dat de aneti fu qadr Laylatul Qadr dan Gabriel angel Gabriel is saka kon na een man gezelschap een beetje gezelschap voor engelen فيسيحون في الأرض ويصلون على كل من قائم أو قائدا وكما قال عليه الصلاة والسلام. Dat dan na de engelen da her company dat de panyata pa grond tapu de golon to grond tapu ala pres de go pes mai beji gado de meditatie de knapu den dong en de beji dan de segi ding sana segi de segi ding de gos de sakape ala pres was ma de of een groep fus ma de beji Allah beji gado dan de sakal dan de nanga ding de donanga ding de beji me nanga ding. En de engel de saka kon begin mee naar jou. Daar licht je kisi. Bon voor licht e kon. En alla licht disi ta i kon. En yaji alla de ogrigwe if takruambe de in die buurt. De alla malaf mus lowegwe de man tang. Alla adumuru egwe. Want het is zo licht. En dat licht is voor de engel een blendend licht. Een sterke licht. En hij verlicht jou. Hij verlicht jou ati. En dan ligt die si tedeng gue dan tang na YouTube. En dan ligt die si ami van nodu. Dat pa adei die we op een grebi. Voor op opstandingsday. Dat na een dag des oordeels. Dag der verzameling. Dag van de bestraffing en beloning. Dat na een beetje day. Een beetje krutu day. Die alle libisma ook na pescado. Naakt. Zonder noti na jou. Dan gado sa beoordeel alasma. At abadi dati la for pardon mo fursma mo inasabi sama
if you ati de gericht jigado jaso like abakas tati maar terwijl u jago na grond tapona jaso umusu mek muinti jaso umusu aksi pardon jaso umus darego bakana gadom absorbaro jaso umusu do so min bun nek ukan jaso umusu mek bun intensi di abun di gado en actie jaso mus actie gado pardon en jaso mus actie in fu bescherm tegen fire voor hel en mus vrede fu astraf fu gado mus vrede fu atibon fu gado want a vrede jaso o de voordelig drapes maar vrede ja gado o puring fu fire en ama go na fire drapet o dorokba alasma vrede want die dorok alasma shi fire da peto even no de even la jaso de dus meneer briefschrift kan die dat ook komen. Dus meneer briefschrift kan op strafding. Dus meneer briefschrift kan zijn kan paradijs bestaan. Maar als je beetje alle deja, doe is salawat, dat nou een speciale gave, zo kies van profeet sallallahu alayhi wa sallam, profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Dan salat in de salat tanha anil fahsha'i wal munkar. Allah takir dat die salat nasani die verbiedt tapu ala de ogri. Idu dati dan inshallah Allah sa sehi o jaso and you dibi o de amor betre wan am betaking ba daki dis na den day fu Laylatul Qadr aneti fu majestate aneti fu lot bestemming aneti fu biji krachti geestelijke kracht die gado meken je den bribi wan dat if je biji en aneti disi en ikisa sehi fu aneti disi na Allah take na Quran dat die Laylatul Qadri khairum min alfi shahr dat among fu qadr among disi amor beter moro alla moro wan dusrum neti moro beter dik 1000 nachten dus om suku fu kisa asigi fu aneti disi anyone des ma die aneti des de aanwezig dus adeneti disi dik fa profeet na den discipelen a profeet na een heel gezin speciaal alla neti voor den 10 neti abe tang na ai a her neti la sibdating zodat hij het beetje a her neti nou if je de bezig na een beetje terwijl de engel saka kon je ma fenio en ma situatie je beetje dan mes de ma domein na de ma segi aso ikisa segi tu dus mosu Awis peude efonamas don voor etekaf. Etekaf dat is maar des dons surtout en al moskee ala de demanda ai ala neti de me beji zodat hij den kan kisa sigi fen. In een gemeenschap moslim de minstens once maar moest doen voor etekaf. Dat we tak 24 uur ala de voor alle den 10 desi am staan in een moskee. En hij doet not morelijk zoals een beetje meditatie. Dat is een intensief meditatie die moslims moeten doen. Alles maar normaal doen, maar ja, waarom maar die kan maken deze vrij en die kan doen dat bonji a hele gemeenschap. En omdat dat normaal man is normaal doen, als zo deze normaal dan gaat het op toe. Omdat deze een normaal verplichte ibada aanbidding, maar zo kan doen om suku doen want na bon soso jiwis revi ala bon die je doet rek maar libisma je me sabit aki a voordeel na jiyo ala ogri die je doet de me sabit aki a nadeel na jiyo dat wat aki a wisi doe was antiek wat rasma dan je schreef je kruk toe omdat alles aan die je doet verkeerd alles on doet abi in stafu tai nanga eng. Dus in die Malaysia doen we santi gewoon trawang. Ik denk dat je dat trawang eigenlijk naar Israël doet. Omdat die alles aan de genoteerd, alles aan de opgetekend. Je hebt 2 engel naar wie, one naar rechts en one naar links. De mij noteert alle boom naar alle ogen die je doet. Dat is niet. Heel lief voor je. Ten naar de laatste bro. De engelen tappen boeken. Dan mij gooi naar hemel. Dan adi fu oordeel te opbakken voor grebi dat je zie boeken dan de man meka a vergelijking door nikman editeur voor yani de bookkeeping de boekhouders
Daar zou je mij ook toe. Je moet met elkaar rekening. Je sabi if je bij abang positief of een negatief saldo. If je hebt een positief saldo, want dat je moro boom lik ogri. If je een negatief saldo, dat wordt je moro ogri lik boom. Dus te worden ja ze zoeken do moro boom lik ogri. Ogri moest de dat in de saptaki ben doen. Dat mistake. Maar dan moest zoeken goed doen per se, want je denkt ja ze mijn boom, dat toch je covering. Maar die moest sap dat dat is je attitude, je intentie toe. Dus oordeel, want tranga oordeel, oordeel of zakelijk oordeel. En onomang weigera oordeel, onomang tak je dat oordeel erape. Vanaf daar. Dus naar bepaalde toren die gado instead of making dat amus deso. Satan elerisma dat die no musu weer naar een wet, zodat die gado no beoordeel dingen. Maar een wet die verplicht die alles maakt. En sommige wegen voldoen aan wet. Dan ik is een beoordeling voor iemand die weigert. En iemand die weigert, dan straf voor de tapping. Dat gaat naar hel. En dat maakt straf die gaat making. Maar dan is het een programma. Dan gaat het straf making. Una abi put opinie in een zaak. Bepaalde zaken, una mag change ding. Libi na DDD. Uloba libi no uloba dede. Maar je nog kan stoppen dede. Je mag gewoon naar paradijs. Je mag gewoon daar zolang je niet apport voor dede. Omdat die a vibratie, a situatie, a heer omstandigheid voor het libi in paradijs. De heer trapassie voor alibidja. Als ching voor jou normaal verdrag de vibratie zou komen baka alibi dat die of de moro hei. En als ching voor jou en a heer namaals of de een heer tra samenstelling een heer tra programmering voor je DNA naar de moleculen alle de zijn atomen voor je ching. Want attent dat die in de moro dus die no de moro dat boy a beter fide een boom pressie if dat ook de pressie wat dan voor tego we een boom pressie dat de paradijs wat voor tego dat is de na jasu en big moeite jasu roko en doen ons best ne beetje gado ji alamala atofik a krachtig voor gaan doen abon en libina ogre en ook toen met de zeker de brada van de saptu taki te adef id kon hoe spice de kazakat fitter dat nós pessoa almost dividir de tem poti man de nomang abi de na ben so brada dat ik kan vier feest de kan zeker feest de Holland stongen maar dat na wan a feest die den sma die vaste a feest dat man in hoor dat is maar breedte dat ding vaste de breedte dat ding de gehoorzaam naar Allah en dan asan se we doen voornaamste san se we doen dat we go beji aturakat een manting dat hij en baka dat hij kan beetje in precisie en een mag vaste atapade dat hij en baka dat hij is na eerste die voor Shawwal amon baka Ramadan baka dat hij aproveita que suma wani akan vaste 60 day baka Ramadan dus baka die een vaste 60 day en ik kan ja baka za herif Shawwal hermo Shawwal ik kan doen 60 day en dat doen direct baka Ramadan ik kan doen een abitje die zit al beetje today dat maar first end of Shawwal moet klaar de 60 day maar if je de eerste beetje maar makkelijk die meestes maar if je doet dat die aproveita que dan adelek i vaste a heer jari adelek i vaste a heer jari omdat alla bon die het doet Allah vermenigvuldigt 10 days geschreven in de Koran dus if je vaste 30 day plus 60 day na 360 hij komt 36 maal 10 naar 63 nou bijna een heel jaar mis van today ik is als ik van heel jaar dat de profeet sallallahu alaihi wasallam we mogen Allah ons vasten accepteren Allah accepteren vasten voor ons maar Allah mogen Allah ons beter maken met betere libisma en dat we moro from dat we moro true libisma dat die waarheid de eerlijk en de waarachtig la pour ni vaak voor ons ati dat ik kan ons de heugelachtig zodat die theorie deel nog asma dus maar saptak na echt is maar de deel nog en ik vertrouw
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم.